Doordat mensen, auto's, vrachtwagens, maaimachines en andere zware voertuigen de bodem voortdurend samendrukken, ontstaat bodemverdichting. Waar de bodem verdicht is, kunnen bomen niet wortelen, waardoor ze sneller omwaaien. In een verdichte bodem zit niet of nauwelijks bodemleven, waardoor bomen minder voedingsstoffen en water opnemen. Dit belemmert hun groei en maakt ze kwetsbaar voor ziektes en plagen. Wat te doen? Wij zijn Soilmania. Wij zijn al jaren bezig om verdichte lagen te doorbreken. Met een lans en een heleboel perslucht blazen wij gaten in de bodem. Hierdoor ontstaan er scheuren, die gaswisseling tussen de atmosfeer en de bodem weer mogelijk maken. De gaten vullen we dan met een compostmengsel, zodat het bodemleven weer kan floreren. In München-Gladbach, in het centraal gelegen Smulderpark, werkte dit heel goed. Na de extreem droge zomers van 2018, 19 en 20 was daar te zien dat de volwassen bomen steeds minder vitaal werden. De ene na de andere beuk ging dood. De gemeente dacht dat dit door bodemverontreiniging kwam en dat de bodem gesaneerd moest worden. Na onze innovatieve laboratorium bodemanalyse, Bodeminzicht 2.0, was vast te stellen dat de bodem niet verontreinigd was, maar totaal verslempt, uitgeput en verdicht. 3 weken na ons proces waren de eerste resultaten al zichtbaar. De bomen kwamen beduidend beter in hun blad te staan. De resultaten waren ook ondergronds te zien met onze bodemlevenssensor. Die meet het bodemvocht, de bodemtemperatuur, de opgeloste voedingsstoffen, de zuurgraad en het zuurstofniveau van het veld. Zo kunnen wij aanvullende maatregelen nemen wanneer dat nodig is. Maar het kan beter. Om bodemverdichting efficiënter op te heffen, hebben wij in samenwerking met loonbedrijf De Mulder-Strijbos een innovatieve machine ontwikkeld die niet handmatig, maar mechanisch gaten kan boren en ploffen. Handmatig kunnen wij 70 vierkante meter per dag ploffen, maar met de machine wordt dat verveelvoudigd. De uitvinding werkt niet alleen sneller, maar creëert ook betere arbeidsomstandigheden voor onze teams. Doordat de machine achteruit rijdt, wordt de bodem die al geploft is, niet opnieuw verdicht. Zo kunnen we heel efficiënt bodemverdichting opheffen en de bodem voeden, zodat mensen nog generaties lang van mooie, gezonde bomen kunnen genieten. Op het moment dat je een machine gaat inzetten die gewoon aan de gang kan blijven, kun je veel meer doen en dan kun je dat op die manier ook goedkoper maken, aantrekkelijker maken en ervoor zorgen dat je meer bomen kunt behandelen.